Elke tijd heeft zijn problemen. Het landschap staat centraal. Vanuit het landschap ga je kijken wat het draagvlak voor je omgeving is. En dat betekent een lagere CO2-footprint. Het project heet Mee het verliezen vooruit. Dat betekent met het verleden vooruit op z'n Fries. En daarin onderzoeken we eigenlijk hoe de wordingsgeschiedenis van het landschap inspiratie kan bieden voor het landschap van de toekomst. We hebben allemaal een gezamenlijk verleden in het landschap. Voor een groot deel is dat landschap ook door boeren geschept. En als je boeren, bewoners, mensen die in de gebieden wonen of recreëren meeneemt in dat verhaal, dan merk je dat dat altijd een soort gemeenschappelijke band schept. En van daaruit kun je veel makkelijker over de toekomst praten dan dat je steeds maar aan het pleisters plakken bent op actuele problemen die nu even spelen. Eigenlijk wil je toe naar een langere visie en heb je ook dat verhaal vanuit het verleden nodig. Wat mij opviel is dat er vertrouwen is, zeg maar, in de groep. En openheid. Dus je krijgt een hele andere discussie dan dat we normaal gesproken hebben. Maar ze wijzen je wel op mogelijkheden die je kunt nemen om een bijdrage te leveren aan dat grotere plan. En ook om te kijken hoe dat uitpakt op jouw individuele bedrijf. Ja, het is superbelangrijk om in ontwerpend onderzoek ook te werken met de mensen waar het over gaat. Door interactief met je vraagstuk aan de slag te gaan, kom je ook tot andere type inzichten die je vervolgens weer gebruikt om oplossingen voor het landschap te ontwerpen die je misschien voorheen niet bedacht had. Je wilt het wel in een geheel blijven zien. En je wilt ook kijken van hoe in de toekomst, hoe gaat het er nou uitzien als je niks doet. En wat kun je er dan veranderen om het te verbeteren. En wat betekent het dan voor jou?